Oh my god. Oh mijn god. Hola, soy de cleaning lady from the Habitación. Ready? Zijn we er klaar voor? Ik borsten erin, ik ben er klaar voor. Nou, dit is echt teamwork. Goed, ik ga binnen. Oké. Ga jij dat wel doen? Jongens, ik ga voor de slang. Let op. Hebben we de timer? Echt? Ben je nu al klaar? Nee joh, doe normaal. Oh, fuck, hij stort in elkaar. Ik moet opnieuw beginnen. Hier, Wat heb je dan? ik heb de slang. Een cobra. Even kijken. Eerlijk hè? Ik vind heel eerlijk. Toen hij op bed lag Nee. en dit een varkentje was, zag ik duidelijk een varkentje, Nee. geef ik haar 3 punten. Jou 2 punten, mij 1. Ik krijg mijn kroon. En mijn slang hier. hier.